Hupsakee. Nou, de bloempjes staan, jongens. Mooie pinnen net. Het spul moet nog eerst al in binnen komen. Ja. Nou, dan moet iedereen even de plak. Maar ja, dat de plak, dat is op deze leeftijd ik net samen even 1, 2, 3. Ik denk dat het mooi en dan pak je maar. Nou, daarom. Iedereen mooi. Nou, de commissie van Engelheide gaat in mooi. Nou, om een boel te plak te zetten. Nou, hier hebben we onze filmster. Nou, hier hebben we film. Wat hij voor mij om een dier bij hem houden. Waarom helemaal dit feest? Nou, sure, wij zijn hier mooi met elkaar. En dan vinden we ook wel dat we hier wat vieren mogen, of niet? Dak die eruit lekt. Nou, dak je er al, nee, want dat in hoe dat in hoe dat wat ik zei wat ik doe. Ik heb zo goed vast dat ik hem iets wienhoorske heb. Dak bloot erop. Het dak bloot erop. Nou. Heb je er wat zin in? Feest vanmiddag? Ja, Osa, ja zeker. Wel lekker drinken maar dan. Wat voor drinken? Nou, van alles, ik me net zeggen. Nee. Net een trouw krijgen, nou, klaar, dan weet ik wel maar in. Hij zet een glaasje voor de mond. Ja, dat betekent dat je net een tapje maakt. Nee. Nooit gebeurd. Gebeurt. Hoe vier kom je mooi zo'n fles op zo'n jong? Nou, een oor, hè, alleen. Mag maar eigenlijk niet hebben een oer gezeten en Als je normaal kop er wel om. En ik heb alle even wat gehele haren om me heen zitten, dat is alles aan ellende. Oh. Royal Club en druivensap. Gaat er net op. Het is niks voor jou. Nee. Wat hebben we dan? Nou, hier, we gaan nog iets fouts in de opstelling maken. Want die tent hier had ik zo'n meter meer op naar de molen maken. Jannie, maar dat moet alles eten hier langs. Nou, en dat weer zo'n stukje. Dat kon net. Dan hebben we de hagen goed omverrotten aan de onderkant. Hebben we er even een touw aan. Nou, en nu is Jannie's dreidje worden. Nou, en dan kun je er samen met doorheen skarrelen. Nou, dan keer niet. Ik heb er nog geen klachten nu jij. Zo, dat gaat zo weg. We worden hier Ja, mooi kun je het dan net krijgen. Nou. Dan zei jou dat we even oplost. Zag ik dat we even oplossen. Zullen we maar even daar zetten? Nee. Dit jij er ook bij? kwam mijn zuster en die zei, ik zei ze weer met feest. Dus ze zei ze maar al even medicijn. Nou, kleren die er naar bij voor. Nou, de rest is er van mij, hè? Dan kom je in mijn nacht van verhoor, zei we op. Ja, de koortsma. Nou, wat heb ik... Oh, nou, dit geweldig, joh. Dat is de eerste die het wat krijgt. De eerste? Nou, dat is echt geweldig. En dan maar, hier dat is even veel meer. Maar dat even zien. Hoe lang zit je hier nou van een jong nacht? Nou, wij, het ploegje wat het al in regelen heeft, dat zit je nog wel even. Was je de week net meer draaien op lijst? Safie komt het al. Ja.